weet je, dat was toen langharig tuig, werd er gezegd. Door ouders en grootouders in die tijd. Moet je kijken wat een keurige jongens het waren. En ik was ervan overtuigd dat Ringo Starr meteen verliefd op mij zou worden. Want ik was namelijk verliefd op Ringo Starr. Nou, we kwamen daar aan en ik ging al een beetje zo zitten. En wat denk je? Ringo Starr was er niet bij. Die had een keelontsteking. En hij was vervangen. Jack Nichols heette die gewoon. Deze! Dus het niet Ringo Starr. Vreselijk was het. Weet je het nog? Nou, nog. En weet je wat ik ga doen? Ik ga vanavond weer dus een Beatle LP opzetten. Thank you very much. Echt zo leuk. Thank you, everybody.